Vlag van Valkenburg, silhouet van de ruïne klopt, de strik van de Nonnenvoort klopt. Je ziet hier een deel van de Romeinse tunica. Nauwkeurig bestudeert burgemeester Prevot de nieuwste Donald Duck die zich afspeelt in de grotten van Valkenburg. En daarom kan het niet anders dat deze speciale Limburg-editie in de grotten onthuld wordt. Hele generaties worden opgevoed met de avonturen van Donald Duck. Met de komst van internet en social media lezen steeds minder kinderen. Al blijven de avonturen van oom Donald nog steeds populair. Juist omdat we horen van ouders dat ze het belangrijk vinden dat kinderen ook af en toe niet op hun scherm zitten en in print lezen. En daarom zorgen we er ook voor dat de verhalen in Donald Duck aantrekkelijk zijn voor kinderen. En dat er tegelijkertijd een stukje educatie, zoals wij dat noemen, in zit. En daar helpt herkenbaarheid natuurlijk ook bij. Zo neemt het stripblad de lezers mee naar de carnavalsoptocht in Maastricht en de grotten van Valkenburg. De jonge woudlopers gaan op zoek naar Romeinse schatten in een nieuwe ontdekte gang in de Mergelgrot. En daar ontdekken ze een mysterieus figuur die er met de Romeinse schatten vandoor gaat. En vervolgens komt er een achtervolging. En dan zou dit kasteel Oost kunnen zijn. We hebben hier natuurlijk de Wilhelmina-toren. Wat betekent het nou voor Valkenburg eigenlijk? Ja, het is eigenlijk toch weer een mooi verhaal waar Valkenburg als thema wordt gekozen. De ruïne, de Mergelgroeves, want dat is uniek voor Nederland. En aangezien dit een regio-editie is, dus dan een bepaalde regio aandacht krijgt, Zeeland hoorde ik net, ja, dan mag Valkenburg daar niet in ontbreken. En ik denk dat Valkenburg gewoon een aantal specifieke kenmerken heeft die zich mooi laten vertalen in een stripverhaal eigenlijk. Bent u eigenlijk een Donald Duck lezer? Ik was een Donald Duck lezer, ja. Nu lees ik andere dingen, maar ik zou hier wel weer in kunnen verdrinken. Dus ik denk dat ik vanavond, als ik in bed lig, de Donald Duck opensla.